zoals beloofd ga ik jullie een stukje laten horen. Ik ben een beetje zenuwachtig. Job, a.k.a. mijn broer, heeft een nieuwe videoclip gemaakt en een nieuw liedje. En dat betekent dat ik mijn broer gewoon moet steunen. Dus ik ga kijken en luisteren voor de allereerste keer. En trouwens, misschien zie je het aan mij. Ik heb ik wou zeggen een kleurtje, maar eigenlijk heb ik niet echt een kleurtje. Ik ben letterlijk net terug van vakantie. Ik ben deze ochtend teruggevlogen. Niemand weet dat waar. Zijn jij benieuwd? Ga me dan volgen op Insta. Want ik ga het waarschijnlijk binnen een paar dagen tonen waar ik was. Nu eerst mijn broer supporten. Kijken en luisteren of dat het een kut tune is of een goede pokoe. Mijn microfoon is ook trouwens kapot. Mijn armstatief die beweegt echt teringvaag. Ben hard gevallen voor je energie. Herken de zelf niet. Ben per ongeluk verliefd. Gewoon een dag in Amsterdam. Lekker weer langs de gracht. Met mijn vrienden aan het lachen onderweg naar de nacht. Ik vraag me wel eigenlijk één ding af. Woont hij nog steeds in België? Eigenlijk, ik als broer zou dat moeten weten. Maar, you know, hey, je ne sais pas. Is mijn beeldscherm hier vies? Waarschijnlijk een beetje. Weekend voor de deur, haal het slot er alvast af. Ik zeg niet dat het moet, maar ik vind dat het mag. Toen gebeurde dat, wat ik nooit had verwacht. Zag je zitten met vriendin. En ben nu ook echt oprecht dezelfde kapsel? Dat meen je niet. Jullie zien mijn haar nooit, maar ik kan jullie met zekerheid zeggen, we hebben dezelfde kapsel. Het is wat het is. We zijn broers voor iets. In een cocktail in je hand. Shit. Nu ben ik per ongeluk verliefd. Ben hard gevallen voor je energie. Je brengt me op ideeën, zie toekomst volgens tweeën. Geloof me nou, ik doe het niet expres. Maar nu ben ik per ongeluk verliefd. En hoop ik dat je mij. Op wie is ze nu eigenlijk verliefd? Want ik weet het niet. Ik veronderstel Soraya. Joop, op wie ben je nu verliefd? Zeg het ons. Uw auto is trouwens een beetje kapot. Maar voor de rest oké, hoor. Mijn auto is ook kapot. Alweer een nacht in Amsterdam, maar ik kom niet van je af. De gedachten over jou bepalen nu mijn hartslag. Plannen voor vanavond lopen anders dan verwacht. Want je hebt me overmeesterd met je zomerse lach. Toen gebeurde dat. Ik denk dat ik het kan voorspellen. Volgens mij was je pronkelijk verliefd geworden. Je vriendinnen zijn vertrokken en je pakt ineens mijn hand. Nu ben ik per ongeluk verliefd. Ben hard gevallen voor je energie. Je brengt me op ideeën, zie toekomst volgens tweeën. Geloof me nou, ik doe het niet expres. Nee, deze tune is wel een vibe. Ik ga niet liegen. Ik zweer het. Ik ben positief. Ik weet, jullie houden niet van ik dat positief ben. Maar als het goed is, dan moet ik het ook gewoon zeggen. Het verbaast me eigenlijk. Maar nu ben ik per ongeluk verliefd. En hoop ik dat je mij hetzelfde ziet. Herken mezelf niet. Ben per ongeluk verliefd. Ben ongeluk verliefd. Is hij nu verliefd op die chick daar? Die... Wow, heavy metal. Wow. Doet. Of ik weet niet op wie dat hij verliefd is. Dat is nog steeds een vraagteken voor iedereen. Ik ben verliefd. Dit is niet hoe ik ben. Maar ik raak eraan gewend. Dit is nieuw en onbekend. Maar ik raak eraan gewend. Ik ben verliefd. Dit is niet hoe ik ben. Maar ik raak eraan gewend. Waarom heeft die guy eigenlijk een Cartier-bril aan? Ik zou gewoon een andere bril aandoen. Iets meer gelijk mij. Zo van die domme brillen. Verliefd, ben hard gevallen voor je energie. Herken mezelf niet. Ben per ongeluk verliefd. Gaan ze ook kussen of niet? Want dat is het ding. Heel de videoclip is van ik ben per ongeluk verliefd. Er kunnen twee dingen gebeuren. Of ze gaan kussen, of die chick zegt... Nou ja, nee. Ik ben lesbisch. Dat kan hè. Nu ben ik per ongeluk verliefd. En hoop ik dat je mij hetzelfde ziet. Herken mezelf niet. Ben per ongeluk verliefd. Ben ongeluk. Yo, maar het irriteert me. Teringhard. Ik zweer het, teringhard. Ik ga dat nu op 4K zetten. Is dat gewoon letterlijk zo vaak onscherp? Of het is door die filter, door die oldschool filter. Maar is dat gelijk niet scherp? Het heeft wel een vibe, maar het irriteert me. Want ik ben zelf trouwens ook gewoon videograaf, you know. Ik ben verliefd, dit is niet hoe ik ben. Ik ben ongeluk verliefd.
Ze gaan niet kussen? Het zijn geen... Goeie pokoe, man. Alleen, hoezo hebben we nu dezelfde kapsel? Dat kan nu toch niet. Job, als je kijkt... Eerst dezelfde pet, nu dezelfde kapsel. Ja, nee, Job. Niet zo, hè. Niet zo, hè. Die van mij is wel iets korter. Ik vroeg letterlijk dit en het doet gewoon korter. Ik vind het een goede pokoe, man. Hey, props, man. Woe! Hey, mensen. Laat me weten wat jullie van de song vinden. Ik vind het echt teringhard. Ik kan hier niks slechts op zeggen. Juist dat die camera dinges een beetje onscherp was. Maar dat was volgens mij gewoon de bedoeling. Volg mij op TikTok en Insta. Ik zou zeggen, hey, laat me weten in de comments. Bibli babli boe, ik ben moe. Oprecht, ik ben echt moe. Ik ga niet slapen, want ik moet straks filmen. Hey, doedeloe. Stop. Genoeg.